We hebben eerder oog gezet, namelijk voor wat betreft de rechterlijke macht, dat we die onafhankelijkheid respecteren. Maar we hebben ook opgeroepen om dergelijke vraagstukken en het zoeken van oplossingen te continueren met verder dialoog. Meneer president, misschien zult u straks uitgeput zijn met uw dialoog. En laat uw grenzen daarbij dan ook verlegd worden. Dat wij dan ook internationale inzichten zouden kunnen vragen om te kijken naar het vraagstuk. Maar aan de andere kant zijn er voldoende nationale deskundigen die ook gezamenlijk naar het vraagstuk kunnen kijken. En ik wil u vragen om alle nationale deskundigen, wat u kunt betrekken om naar het vraagstuk te kijken, ernaar te laten kijken. En niet alleen te laten leiden door inzichten die in feite nog nader geëxploreerd moeten worden met de zakendeskundige, voorzitter. Voorzitter, ik ben blij dat de president ook hier zegt dat hij geen chaos wil. De president kan u zeggen, volg u de media, sociale media, in de samenleving. Er heerst een sfeer dat we gaan richting ernstige situatie. Er wordt zelf gesproken van no situatie. U bent hier als regeringsleider om die geruststelling te geven, om die rust te brengen. Dat u doorgaat met consultaties, dat u doorgaat met het zoeken van oplossing binnen dezelfde constitutie, binnen de grenzen van wet en recht. Er is een interpretatie van een wet welke wij als Hoogste College van Staat, de DNA, hebben aangenomen. En daarnaast is het afgekondigd 4 jaar geleden. En ik denk dat wij de discussie daarop moeten houden. Als er een of andere reden mag zijn van rechterlijke dwaling, dat we proberen die te corrigeren op de juiste wijze. En dat wij ons niet vervallen in discussie over wel of niet amnestiewet, omdat die discussie al voorbij een gepasseerd station is. En in principe, als die discussie weer gevoerd moet worden, dan moet het hier in de DNA gevoerd worden en niet daarbuiten. Hier moet men dan, als de DNA tot andere inzichten is gekomen, moet men dat hier dan duidelijk maken. En aangaande de positie van de DNA moeten we toch wel waakzaam blijven als DNA, dat wij geen dat er eigenlijk de positie van de DNA niet verzwakt wordt. En dat er zodanige jurisprudentie wordt gecreëerd dat eigenlijk wetten wat we hier aannemen als DNA op een, door een van de andere machten eigenlijk overroeld wordt. Dat de president zich bijzonder zorgt. Bijzonder, de president zelf angstig wordt. Zo kent de president niet. De president gewoon verder. Voorzitter, dit enkel en alleen naar aanleiding van een brief van de minister van Justitie. Die brief probeert uit te leggen dat er een constitutioneel antwoord is. Wanneer rechtsgeleerden, deken van de daad, totale gemeenschap van die naam, geconstateerd heeft, er is geen constitutioneel crisis. Er is geen, wat ik namen, er is geen constitutioneel crisis. Voordat, wat wij nu willen doen, we moeten nu met ons allen proberen de angst, de zorg van de president weg te halen. Ik moet zeggen dat op basis van de informatie die wij vanuit de president hebben ontvangen gisteren, wij binnen de NPS gesloten hebben om alle structuren bij elkaar te roepen, over de moeten gesproken. En de conclusie is geweest dat op basis van de informatie die we tot op dat moment hebben, dat wij moeten constateren, ook met onze deskundigen, dat er geen constitutionele crisis is. In ieder geval zeggen wij dat als de regering die conclusie heeft, dan moeten wij ons als partij ons wel zorgen maken. Dat is ernstig. En wat wij zeggen is, de president heeft aangekondigd, de informatie komt binnenkort naar de Nationale Assemblee. We willen daarop wachten om verder ons te beraden hierover. Maar we willen de president, we willen de regering opgeroepen, we willen alle Surinamers oproepen. Om zoals we hebben gezegd in onze verklaring, het hoofd koel te houden, de regering opgeroepen om geen besluiten te nemen die ons in situaties zouden brengen, ook binnen de wet, waarbij wij als samenleving die praktisch zouden willen gaan. Dat is het beroep dat we zouden willen doen. Voorzitter, mijn vraag. Wie zorgt dan voor
de crisis. Als we praten over, er is nu crisis op het constitutioneel gebied. Welke groep zorgt daarvoor? En hoe gaat de minister van Justitie optreden tegenover die groep die zorgt voor de crisis? En verder, voorzitter. De regering constateert dat er een constitutionele crisis is. Kunnen we een uiteenzetting krijgen om te weten hoe dat is gebeurd? Die onderbouwen, want dat missen we. We missen ook verder misschien die brief van de minister, die zoveel angst in de samenleving naar de regering, naar de president heeft zorgt. En er zijn consultaties gehouden, voorzitter. Hoe denkt de president dit op te lossen en binnen hoeveel tijd gaat hij het probleem oplossen, zodat het land, het volk, niet in angst meer leeft. Want als de president van het land aangeeft van we zijn een serieuze probleem, ja, er is een crisis, er kan van alles gebeuren, ja, we worden van gelijk bestreken, willen we zo snel mogelijk eruit. Het zou goed zijn als inderdaad de consultaties die de president gehouden heeft, dat daaruit geïnformeerd worden en we daardoor ook weten wat uiteindelijk hieruit, wat volgens zijn gedachten hieruit zou kunnen voortkomen. We zijn niet gebaat bij onrust, we zijn niet gebaat bij chaos, zeker in de Surinaamse samenleving niet. We zijn regelmatig voor rust en vrede, moest u dan naar Condré à la paix. En dat is wat wij benadrukken en waar wij ons in kunnen vinden en waar wij ook onze bijdrage in willen leveren. Dus we willen vragen om daar heel specifiek aan te besteden. Tegelijkertijd weten we dat in de afgelopen dagen er verschillende gedachten naar voren gekomen zijn van deskundigen, van mensen die ook recht en wet kennen. En ik denk dat dat ook iets is waar we over moeten nadenken, waar we onze gedachten over moeten laten gaan. Om uiteindelijk te komen tot oplossing van deze hele materie. We zien uit, graag naar de brief die moet komen vanuit het ministerie van Justitie en Politie om onze gedachten verder vorm te geven. Voor ons is deze discussie geen discussie over wel of geen amnestie. Dus dat is wat ik wil vaststellen. We roepen de regering op om met het mandaat die ze hebben gekregen, want de regering heeft mandaat. En het is goed om dat te benadrukken. De regering boog op een meerderheid in het parlement. De regering boog op een meerderheid van het electoraat. En we vragen de regering, en u weet wat ik ga zeggen, om met vaste hand ook deze situatie ter hand te nemen en ervoor te zorgen dat we geen chaos krijgen. Want er zijn natuurlijk krachten die chaos willen hebben. Er zijn natuurlijk krachten die anarchie willen hebben. Maar we vragen de regering om alles eraan te doen. Dat we die chaos niet krijgen, dat we de crisis, want het valt niet voldoende problemen, we kunnen niet nog één probleem erbij krijgen, dat we ervoor zorgen, ja, maak je af. Met het plan dat we hebben om binnen 2 jaar uit die crisis te geraken en voort te gaan met de ontwikkeling van die samenleving. De regering regeert met vaste hand. Inderdaad, ik denk dat mensen over het algemeen kunnen zeggen dat we bang zijn, maar het maakt je wel angstig wanneer je weet dat er krachten zijn, zoals het achter het Miskabas zei, die wel willen aansturen op een opgave. Maar voorzitter, we zien wat er via de media gebeurt. We zien hoe er berichten worden gemaakt van de regering heeft traangas laten importeren. De regering heeft rubberen kogels laten importeren. De regering heeft, noemt u maar op. En we zien dat alle pogingen om tot ordeverstoring te komen, wij heel tactisch aanpakken. We halen alle zuurstof weg, mevrouw de voorzitter, om de brand, welke wel men wil doen ontstaan, om dat te temperen. En of ze dan moe zijn, we halen zuurstof weg. En als ze nou straatacties, we halen zuurstof weg. En als ze nou IMF, we halen zuurstof weg. Maar deze aanval, mevrouw de voorzitter,
is niet eenvoudig. Het zal van aan ons allen liggen om dit verstoord evenwicht in landsbelang echt wel binnen wat de regelgeving met de nationale en internationale bepalingen, dat we de balans weer brengen.